En dan komen we bij de man die het knap al 44 jaar beeldbepalend best had voor de Friese amusementsmuziek in deze provincie. Een man die in 1969 begon bij de oprichting van het orkest De Wico's en zelfs geen idee hier van wat voor icoon hij uitgroeien zou. Zelfs doet hij dat icoon alweer, hier hij nog net in de gaten wat hij nou precies budgetten voor de provincie Friesland, maar daar is hij nou ondertussen wel achter gekomen. Hij liet dus prachtige liedjes naar die we tot in de eeuwigheid draaien zullen, die populair bleven omdat het gewoon klasse Friese liedjes binnen. We herkennen hem nog altijd als de rasmuzikant die net te beroerd wie om de liedse zelen van Friesland te bespelen en wie in het poppenzelen. Want ze zei hij, dat is mijn publiek. Dat is het publiek van de Wico's. Hij hier schathemeltje rijkeuren kennen dat hij op een lucratieve ombod ingeeft weer ergens in de jaren 70. Maar hij die het net, hij zei ik bleef in Friesland en ik bleef op een veenmerken werken en we gaan lekkere zelen los. Het is een man die ik in Peer willen omschrijven kan als gewoon bijzonder gewoon. Een icoon voor Friesland, de trots van uw provincie en zeker van mijn naam. Dames en heren, een staande ovatie voor Kobus Algera. Jongens, Kobus bedankt. Ik ga het heel graag van hem dienen. Ik wil eerst even iemand bedanken die u zo al bedankt had. En dat is Geert van Thun. U wil net weten. Wat die man uit de woord zetten had om dit in zijn kwarte tijd van me goed te krijgen. Dat is net in yield te betalen. Echt wie net. En als wie die yield te betalen, dan hier ik nog net genoeg, want Saffelen had er wel verdienen, vind ik wel. Het wie net in yield te betalen, Geert van Thun, echt weer net. Dank je daarvoor. Dank u wel. En dan is het zo, wie wordt het jong om 45 jaar lang dit werk, dit mooie werk, deze mooie hobby te doen. Wie wordt het jong? Haast nadien, mij al. Ik neem aanschiet op manier, ja, dat ik liever oorzongen, maar dat hij een keer komt, dat weet ik zeker. Maar het gaat op een manier dat ik liever oorzongen hier. Het is net zo, het is net oors. Ik wil graag, vrouwtje, Jacob, Dariel. Kom er maar bij. Zie dat het nou het allermeeste hè, van die hele rotzooi. Hè? Je sluit aan zijn degen en dan denk je, nou, laat ze maar vreken, ze redden wel. Maar zo is het net. Ik liet 3 mensen achter, ja, ik liet een heel soort achter. Maar 3 hele belangrijke mensen liet ik achter, waar ik verschrikkelijke soort vrouw had. En dat is mijn staat. Ik liet ze achter. Ik hoop niet dat die hem ze achterlieten. Je bent een dierbaar van mij, maar dit bent een hele dierbaar van mij. Dat is gewoon zo. Ik ben blij dat we hier bij zijn. Ik ga al vaker zijn, de muzikant Kobus Algera. Daar staat een streep onder. De persoon Kobus Algera.
Ja, slaan, maar bij de islam misschien een beetje over tijden, ik weet er niks van. Maar ik ben van plan om dan heel schop terug te gaan, zolang het niet meer vermogen luidt, probeer ik terug te gaan en vechten te voeren om onder hem te werden. Maar het tijdstip van de Wico's, 44 jaar, dat het best. Prachtige tijd gewoon. Ik heb maar heel soort zangeressen en heel veel werk. Ik maak eerst even snuiten, dus ik heb blauw en maar de reden. Blauw. Hij is wel van kleur verloren ondertussen. Ja, ik wie VVDA, maar nog net meer. Ik ben naar de VVD gegaan. Echt net. Kijk, ik niks mooi. Ik bedank je als publiek voor al die mooie jaren, al die mooie dingen. Ik heb in de kranten voor zijn, ik heb er voor televisie voor zijn. Waar ik al geweest ben en hoe ik het al beleefd heb. Ik heb me genot in Friesland spelen. Ik heb me genot deze jong hier beleefd. Ik weet niet wat bij u komt. Ik weet echt niet wat bij u komt. Ik ga vaker zijn. Als dit mij daar komt. Ja, ik weet niet wat je dan ooit daar komt. Maar dit hier nooit verwachten. Mensen, danken voor de 44 jaar. En ik hoop niet dat we elkaar als ik iets zien komen. Maar ja, dat het net in de muziek, dat het als school is al gedaan op het dik. Tegen dank jongens. Dames en heren, dank voor je komst vanuit de Roelingehal. Oké, wacht even. Want we moeten nog even één ding doen. De Cliffs of Moher van Gurbe Douwstra zit al hier op nummer 1 in de Friese top 100. Dat mag toch een keer alles? Sorry. Die twee had het net redden. Ik heb er al hier in on, red het net. Jammer, Jacob Krijn. Er komt maar één nummer 1 op de nummer 1 positie van de Friese top 100. En dat is deze versie van het Boethuisbankje. Je nog dat bankje daar efter de kei. Heel gewoon zoals die erbij. Stie altijd ree bij mannen bedien. Het Boethuisbankje, het is er en weer. In het midden van de Boethuisvliet stiet het bankje vaak zo monarchie. Waar je een hefter stamboek schijnt, bij een oorgewone melkerij. Bij Simmers stiert vaak zo linnen, mijn moot dan meestal in de vinnen. Nou stiet er hier een verval, want hij past net in zijn list op stal. Schudden dat bankje er efter de kei. Heel gewoon zoals die erbij. Stie al iedereen bij morgen bedien. Het Boethuisbankje, het is er en weer.
Hier meneer van de Wijndaan in de golle. Op een bankje varen we het zwit aan van de holle. Van boeren vrienden op het zit. Hebben de tijd zo makkelijk dan vergeet. De mooiste nemen er mooi zijn bakje. Er weer vaak staan mooi zijn plakje. Dus die er een verval. Want hij past er in zijn listbox staan. Zit op dat bankje, en efter de kijk. Heel gewoon, zoals die erbij. Zie al die drie, en mannen bedien. Het boetjesbankje, het is het niet. Het boetjesbankje, het is het niet. Dames en heren, komen zo. Jongens, en onthoud dit. Het had nooit zat zuster West. Want het wordt altijd weer lucht. Onthoud dat. Ja? Moet zien. Hoi.